Ik ontdekte dat het Nederlands geheugen een mijnenveld was. De ene herinnering galmde luider dan de andere, gold als unieker, belangrijker, erger. Andere perspectieven, ander lijden, werd erdoor verdrongen. Elk trauma wil bovenaan de pickorde staan, maar die plek is gereserveerd voor de Holocaust. De misdaad aller misdaden. Dat zei historicus Dirk Moses. Hij was kritisch op deze pickorde. Het is weer de tijd in het jaar dat we herdenken. Dat we 4 en 5 mei vieren. Of nou ja, dat we op 4 mei herdenken en dat we op 5 mei de bevrijding vieren. En sinds een paar jaar heb ik daar een beetje een dubbel gevoel bij. En ik ben niet de enige, ik hoor dat veel om me heen. En Sinan Chankaya schreef er zelfs een heel boek over. Galmende geschiedenissen. En dat gaat over hoe pijnlijk het eigenlijk is dat we als Nederland zijnde een levendige herinneringscultuur hebben aan de Tweede Wereldoorlog en aan de Holocaust. Maar dat we tegelijkertijd op dit moment een genocide op de Palestijnen, dat we dat niet kunnen voorkomen. Wat is dan zo'n herinneringscultuur nog waard? Dat vraagt Sinan Chankaya zich af in dit boek. Ik vind het lastig om hierover te praten. Het is ook, je moet ook voorzichtig zijn met je woorden. Ik wil ook benadrukken dat ik de herinneringscultuur en stilstaan bij de Holocaust en bij de bevrijding, dat ik dat waardevol vind, dat ik dat goed vind. Dat moeten we blijven doen. Maar wat gebeurt er als we die herdenking gaan gatekeepen? Wat gebeurt er als we gaan bepalen wat er daar wel en niet herdacht mag worden? Want wat je nu ziet gebeuren is dat we dus niet mogen praten over de genocide in Gaza, omdat je die zaken niet met elkaar mag verbinden, zogenaamd. Maar wat betekent herdenken als het niet gaat over hetzelfde voorkomen? In de jaren 30, 40 van de vorige eeuw is er iets heel ergs gebeurd. Maar we mogen dus niet stilstaan bij hoe dat precies is gebeurd, hoe dat heeft kunnen gebeuren, hoe ontmenselijking werkt. Maar we moeten er wel met z'n allen bij stilstaan. Ja, waar ga ik dan over nadenken in die 2 minuten? Lange tijd werden de herinneringen aan de Oost en de West overschaduwd door de herinneringen aan de Holocaust. Zo schrijft antropologe Gloria Wekker, dat als een moreel eikpunt gold voor ander geweld. Ik begreep nu beter waarom Caribische Nederlanders, hoewel die met bruut geweld tot een verbintenis met Europa waren gedwongen, tot voor kort buiten onze herdenkingen en museale collecties vielen. Hoe graag we de geschiedenissen van het kolonialisme en de Holocaust ook willen scheiden, ze worden verenigd in levens. Zo verzette Anton de Kom zich tegen het koloniaal bestuur in Suriname en raakte hij, na zijn verbanning naar Nederland, betrokken in het communistisch verzet tijdens de Tweede Wereldoorlog. Later brachten de nazi's hem naar de concentratiekampen, waar hij kort voor de bevrijding in Santbostel stierf. Anton de Kom begreep dat de strijd tegen koloniale onderdrukking en racisme ondeelbaar is, dat er dwarsverbanden zijn. Wie bepaalt waar ik aan denk tijdens 2 minuten stilte? Wie bepaalt wat ik vier op bevrijdingsdag? Wie bepaalt wie er mogen komen spelen op bevrijdingsfestivals en wat ze daar mogen zeggen? Het lijkt er steeds meer op alsof daar regels voor zijn. Regels die ons denken proberen te sturen. Zou dat iets voor jullie zijn? Ambassadeur voor de vrijheid. Oh, dat is leuk dat je het vraagt. Joest, wil je daar iets over vertellen? Ik was gevraagd om dat te doen, om in die selectie te komen. En ik vind dat tof. Ik heb vaak op bevrijdingsdag natuurlijk opgetreden. En ik maak dan ook altijd wel gebruik van de gelegenheid om daar mijn politieke dingen in te proppen, want daar is het voor. En toen opeens werd ik gebeld dat ik niet meer hoefde te komen, Dat was dus gewoon door mijn mening over Palestina, basically, Het kan niet over iets anders gaan dan dat. En ze zeiden ook van,
We hebben een soort richting gekozen dit jaar om met artiesten te werken die een minder uitgesproken mening hebben over internationale conflicten. Dit is wat ze zeiden. Op Bevrijdingsdag. Wat is herdenken nog waard als we niet mogen stilstaan bij genocide in het heden? Als nooit meer niet voor iedereen geldt, wat betekent het dan nog?